Ja, hectisch. Woensdagavond natuurlijk de verkiezingsuitslag. Dan is het op een gegeven moment pas een uur of 2:15, half 3 dat je thuis bent. Ja, dan lukt het slapen nog niet gelijk, zeg maar. Dus ja, dat heeft wel even geduurd. En de volgende ochtend, ja, ik had al een uitnodiging gekregen om te gaan lunchen met de burgemeester en de gemeentesecretaris in de Grif 4. Omdat dan op dat moment al een soort overdrachtsdossier aangegeven wordt. Waarbij een soort protocol in werking treedt. Of we met dat protocol ook kunnen leven. En dat we zeggen van nou, wij willen die route volgen of we willen iets in bijsturen. En dan beginnen eigenlijk vrijdag de eerste gesprekken al meteen. Ja, dat is onderdeel van dat protocol. Dus gelijk dezelfde donderdagmiddag zijn er nog door de Griffie uitnodigingen gestuurd naar alle politieke partijen. Met het verzoek om met ons een verkennend gesprek aan te gaan. Dat heeft ook plaatsgevonden. Vrijdag 8 gesprekken gevoerd en zaterdag ook 2 gesprekken. Waar ik wel met volle tevredenheid naar terugkijk. Ja, hebben alle partijen deelgenomen aan de gesprekken? Op één partij na. Eén partij heeft besloten, een eenmansfractie, om te zeggen van voor ons hoeft dat niet. Wij passen onze plaats dus 1 zetel en we hoeven geen gesprekken. Jullie weten wat wij de afgelopen 4 jaar hebben gedaan. Nou, dat respecteren we natuurlijk ook. Wat zijn nou dingen die je echt bespreekt in zo'n gesprek? Ja, natuurlijk verkennend. Hè. Hoe heeft u de verkiezingen ervaren? Hoe kijkt u terug naar de afgelopen dagen? Hoe ziet voor u een eventueel beoogde coalitie in de toekomst eruit? Wat zijn voor u onderwerpen waar u van zegt van nou, die zijn voor ons van belang? Wat wilt u ons meegeven? Ziet u deelname aan een coalitie met de PVV zitten? Nou, en zo ga je al de eerste gesprekken voeren. Nu zijn er natuurlijk ook bepaalde thema's die ongetwijfeld terug zijn gekomen, ook in de gesprekken. Maar bijvoorbeeld het AZC, een van de grote redenen kunnen we wel zeggen, denk ik, dat de PVV ook gewonnen heeft. Ja, hoe kijk je daarnaar? Hoe kunnen jullie daar je punt uiteindelijk in gaan maken? Nou ja, dat zullen we zien. Omdat natuurlijk als je een bestuur wil gaan vormen, gaat het vooral ook om een stabiel bestuur. Hè. Je wil een toekomstig bestendig bestuur. Je wil een eensgezind bestuur. Ook een bestuur dat de rit gaat uitzitten tot op de laatste dag. En niet al een jaar voor de verkiezingen begint met partijpolitiek om alvast afstand te nemen van elkaar. Omdat dat wat leuker uitkomt voor de verkiezingen. Dus AZC is een heel groot dossier. Zo zijn er meerdere. Ook een campus bijvoorbeeld. Of ook kerncentrales bijvoorbeeld. Maar ook de bedrijven in onze kanaalzone, dus er komen natuurlijk veel passages voorbij. Maar goed, inhoudelijk heb ik daar nog natuurlijk geen antwoord op, maar het zal ongetwijfeld een van de grootste dossiers worden. Landelijk zien we dat ook toen de PVV de grootste werd, dat er eigenlijk bij voorbaat al werd uitgesloten om mee te doen in de coalitie. Zie je dat lokaal ook? Nee, dat proef ik in ieder geval niet. De gesprekken die we hebben gevoerd de afgelopen dagen waren heel constructief. Wel zijn de vragen gesteld van goh, weet je, hoe zit dit? Hoe zit dat? Er zal natuurlijk helderheid over moeten komen de komende dagen. Dus dit is Terneuzen, dit is een lokale aangelegenheid. Ik proef op dit moment geen buitensluiting of wat dan ook. De gesprekken worden ook met iedereen gedaan. Dus ik denk, ik zie een open houding, laat ik het zo zeggen. En zouden jullie wel openstaan om, stel het lukt niet, dan maar oppositie? Nou, kijk, we hebben dit natuurlijk niet gestart om oppositie te gaan voeren. We lopen natuurlijk al vanaf 2018, 2017 ben ik gaan voorbereiden mee om uiteindelijk dit te kunnen bereiken. Het is een hele forse, duidelijke uitslag geweest. De kiezers hebben toch fors PVV meer dan verdubbeld. Nou, dat betekent ook wel dat we daar wel natuurlijk ook aan tegemoet moeten komen. Die mensen doen het niet voor niks, die hebben echt wel een signaal afgegeven. Dus we nemen echt wel die verantwoordelijkheid en op dit moment denken wij niet aan oppositie. Nee.